Parlementariër Cedric van Samson spraken wij over de uitspraken welke zijn gedaan door ondervoorzitter van de NDP Jennifer Gilling-Simons en de voorzitter DC Bouterse op de kadermeeting afgelopen zaterdag, waar zij een aantal zaken of hebben flink uitgehaald naar deze regering. Van Samson die ging er als volgt in, waar hij dan ook onderstreept of mevrouw Simons en de heer Bouterse, nu zij niet meer langer in de regering zitten, nu pas de problemen van het land zien. U hoort Cedric van Samson, parlementariër. Sunny Rambali legde de volgende beelden vast. De regering is doof, luistert niet, reageert niet. Nou, ik denk dat het op een politiek podium gezegd is en hoe we het allemaal hoe we moeten kijken naar zaken die op politieke podia gezegd zijn. Maar ik denk dat mevrouw Simons zich misschien vergist met de regering waar zij deel van was in de afgelopen jaren, waarbij het hele volk op straat was en het toen ook niet is geluisterd naar het volk. Misschien is mevrouw Simons vergeten dat er toen ook mensen als Curtis Hofwijks op straat waren, meneer Fallis op straat waren, die allemaal met de harde hand in de bak zijn gegooid van de politie en mee zijn genomen. Ik denk dat ze zich vergist daarin. Kijk, nu is er een regering die praat met verschillende groepen. Groepen worden opgeroepen om te praten, hebben de mogelijkheid om met de president van gedachten te wisselen. Ik heb het ook laatst ook gezegd, zelfs bij de jaarafsluiting heeft de president verschillende buurtorganisaties bij zich. Dus er is communicatie. Luisteren naar met welk doel. Uitvoeren met wat er gezegd wordt of deel zijn van die verantwoordelijkheid die je draagt. Elke regering die aanzit heeft het mandaat van het volk gehad om het land te besturen voor 5 jaar. Wanneer je voor 5 jaar beleid maakt, dat eerste jaar ben je misschien bezig met zaken die te maken hebben met die fundering waar je naartoe wilt gaan. Niemand is nog gaan kijken naar de fundering van huis om te applaudisseren. Mijn god, wat een mooie fundering. Maar een fundering is wel een stevig stoutje nodig hebt. Dus als mevrouw Simons nu al een oordeel begint te vellen over het beleid dat nog voor 2 jaar moet worden uitgevoerd, en ze daaruit al een conclusie heeft getrokken, dan klinkt het wel raar komende van iemand die ons zelf heeft gezegd dat om een landbouwschuur te maken je meer dan 2 jaren nodig hebt. Je meer dan 5 jaren nodig hebt. En daarvoor heeft haar partij, de NDP, 10 jaren gehad. En in die 10 jaren tijd hebben we die landbouwschuur niet gezien. In die 10 jaren tijd hebben we die cassavefabriek niet gezien. In die 10 jaren tijd hebben we die 18.000 woningen ook niet gezien. In die 10 jaren tijd hebben we die trein niet gezien. Dus ik vraag er om een beetje geduld te betrachten. Laat ze na die 2, 3 jaar die er nog zijn, dan de evaluatie doen en dan aangeven als de regering zijn doelmatigheid heeft bewezen. Maar door te luisteren naar alles wat er geschreeuwd wordt, dan kom je niet waar je moet zijn. Dus luisteren gebeurt wel, want de president is in overleg en luistert naar verschillende groepen. Maar datgene dat zij aangeeft, dat zie ik niet terug in het beleid. De regering heeft geen plan voor Suriname. Er wordt slechts een persoonlijke plan uitgevoerd en dat is het bezitten van gronden, controle over geldstromen en zitmatitori. En als het op corruptie aankomt, zegt mevrouw Simons, dan is deze regering baas boven baas. Als ze zegt baas boven haar baas, dan kan ze misschien een concurrentiestrijd willen uitlokken als het op corruptie aankomt. Maar ik denk dat het volk zijn uitspraak heeft gedaan over het gevoerd beleid waar de president van de voorzitter van de partij van mevrouw Simons daar de leiding uitmaakte. En het volk heeft de regering, de partij, toen een brevet van ongeschiktheid gegeven. Om terug te vallen van 26 naar 16 zetels. Dat geeft genoeg aan wat jij hebt gepresteerd toen de tijd. Wanneer ze nu aangeeft dat corruptie en vriendjespolitiek, dan zijn er genoeg voorbeelden waarbij zaken die verkeerd gingen, wel zijn opgelost. Dat van de centrale bank, waar dat geld verduisterd is, maar dat geld teruggehaald is in de kas van de staat. Laat zij mij 1 case noemen van 2010 tot 2020, waar dat geld teruggekomen is in de boezem van de staat. Maar één moet ze noemen voor me. Waarbij dat geld teruggekomen is. Na schoolse opvang, nooit meer teruggekomen. 92.000 of miljoen, pardon, mensen niet betaald. Carifesta, tot nu toe zijn mensen niet betaald. Dus ik bedoel, laat ze even eerst goed om erheen kijken wanneer ze bepaalde uitspraken doet. Er zijn moeilijkheden. Er zijn uitdagingen. En de wereld dealt met een heleboel zaken nu. Zoals we de gestegen wereldmarktprijzen voor voedsel hebben. Het is niet alleen Suriname deelt ermee, de hele wereld. Maar wij hebben te maken met de economie die in de afgelopen jaren niet is gegaan naar
eentje waarbij we kunnen praten over duurzame productie. Dus waar de NDP ons als volk in de steek heeft gelaten om die productiefactoren niet te creëren, moet deze regering nu verder gaan. En die zet wel die stappen om dat te bereiken. Wanneer wij het agrofonds hebben goedgekeurd hier, dan is dat om te komen op het punt waarbij wij die Surinamer moeten gaan inzetten in die middelen van bestaan die we hebben in Suriname. Wanneer we blijven praten over wat we hebben, dus laat me het netjes zeggen, laat me het zeggen zoals die huidige minister van Financiën het zegt. Hij zegt niet die vorige regering, hij zegt ons verleden. Wel ons verleden, problemen uit ons verleden die we hebben meegemaakt. Als mevrouw Simons nu zo'n heldere zicht op zaken heeft, waar liep ze met oogkleppen op toen om al die dingen te zien? Toch zaken als vriendjespolitiek waarbij SML gewoon weggegeven werd. Toch? En ze praat over een draaiboek. Mijn god, is ze vergeten welk draaiboek is uitgevoerd? 7 en 8 november 1982. Dat was een draaiboek. En dat draaiboek was niet bedoeld om Suriname tot ontwikkeling te brengen. Je moet een draaiboek hebben, ja. Als je iets goeds wil doen. Je moet een stappenplan hebben, ja. En dat stappenplan maakt dat wij nu een richting gaan waarbij we zien dat we bepaalde zaken nu in toom hebben. Laat me mevrouw Simons herinneren. Toen meneer Hoefdraad daar zat, minister Hoefdraad, werd er elke maand geld geleend vanaf 2017 om salarissen te betalen. Is mevrouw Simons vergeten. Stichting voor het Kind kreeg geen geld. Sueet moest ophalen. Dus deze vrouw, ik vraag me af als ze nu pas bij is van al die dingen die er gebeurd zijn. Maar dus, ik hoop dat ze in de oppositie nu een beetje meer aandacht geeft voor wat er allemaal gebeurde toen der tijd. En wat ze nu ook oplet wat deze regering nu moet doen om Suriname beter te maken. En de voorzitter van de partij, de heer Bouterse, die zegt dat deze regering full-fledged oorlog voert tegen het volk en tegen de NDP. Nou, nee man, ik vind dat jammer. Kijk, het 8 december strafproces, daarin heb je een aantal verdachten die zijn veroordeeld. En het 8 december gebeuren heeft zich voltrokken zelfs voordat de NDP bestaat. Dus ik vind het, ja, ik vind het niet een leider waardig om jouw persoonlijke problemen te maken tot een probleem van jouw politieke organisatie. Maar verder nog, geeft hij, door dat te impliceren, geeft hij eigenlijk aan dat zonder hem de NDP niet bestaat. Want als een rechtszaak tegen jou als persoon wordt gezien als een aanval op de NDP, dan geeft dat aan dat eigenlijk, als jij niet meer in die partij bent, dat die partij niet meer bestaat. Dus heeft die partij een ideologie? Heeft het een visie? Want eens heeft dezelfde Bouterse gezegd, in een wakabaka bouta, in wakabaka adenki van partij. Want een bouta kan dede wan die. Alasma, we zijn gekomen om te gaan. Maar als wat hij daar gezegd had waar is, dan zou hij geen persoonlijke zaak van zichzelf moeten maken tot een zaak van de NDP. Want niet de NDP is gedagvaard. De persoon DC Bouterse en die andere verdachten zijn gedagvaard. Dus het is een beetje laag aan de grond om dan jouw persoonlijke problemen van zaken die je in jouw verleden hebt gedaan, zelfs voordat de NDP was opgericht, nu te willen schuiven als de NDP wordt aangevallen. Wat? Zoek je een groep om jou, voor jou nu op te komen? Ongefittigie Bouta, wil hij dat hebben? Ik vind het jammer dat een leider van een politieke partij die pretendeert een leider te zijn met visie, dat hij de partij nu als dekmantel gebruikt voor zijn persoonlijke problemen. De heer Bouterse heeft er een aantal zaken aangegeven, heer Van Samson. Maar één ding wat ik u wel wil voorhouden is of de regering nu zal goochelen en of toveren. Maar de verkiezingen moeten wel gehouden worden in mei 2025. Nou, dat is niet alleen meneer Bouterse. Dat heeft ook de voorster van DNA gezegd. Dat de verkiezingen gewoon normaal doorgaan. Kijk, er is een periode eraan gekoppeld waarbinnen bepaalde zaken in orde moeten worden gemaakt. En de president heeft niet gewacht. Hij heeft een commissie ingesteld. Een studiegroep benoemd. Een werkgroep benoemd. Die is de zaak gaan bestuderen. Met erkende namen in de samenleving. Waarvan je weet van het zijn mensen die zich van hun taak kunnen kwijten. Er is een pre-advies uitgebracht. Dat nog niet is gedeeld met de samenleving. Het is een pre-advies. Maar ik ga ervan uit. Wanneer alle adviezen ingewonnen zijn. Dat het ook gepresenteerd zal worden aan DNA. Zodat we op tijd een besluit kunnen nemen. Dus er is geen zaak waarop de NDP druk moet leggen. Er is een verantwoordelijkheid die rust bij DNA. En de eerste onder de gelijke, de voorste, heeft al aangegeven. De verkiezingen gaan gewoon normaal door.